Jullie kennen het verschijnsel. Het heeft geregend en dan breekt de zon door en dan krijg je een regenboog. Hè? Dat kennen jullie allemaal. Hè? Jij ook? Ja, ik ook. Ja, jij ook en jij ook, hè? Ja. Dan komt er een regenboog en dan zeggen mensen tegen elkaar, oh moet je kijken wat een mooi natuurverschijnsel is dat. Maar dat is helemaal geen natuurverschijnsel. De regenboog, dat is een brug. En dat is een brug tussen de wereld van de mensen, de Midgard. En aan de andere kant heb je de wereld van de goden. En dat is de Asgard. En die brug die wordt bewaakt. Want het is natuurlijk niet de bedoeling dat al die mensen dus eventjes in die wereld van die goden gaan kijken en dan weer terugkeren. Nee, dat is niet de bedoeling. Er is een bewaker van die brug, dat is Heimdall. Heimdall zorgt ervoor dat de mensen niet naar het rijk van de goden kunnen. Omgekeerd, Wodan bijvoorbeeld gaat regelmatig over de brug een kijkje nemen of de mensen wel goed leven. Of ze hun best doen, of ze hard werken. Ik laat de brug even voor wat die is. Op een dag liep Wodan, die liep door het paradijselijke Asgard. En die hoorde iets, die hoorde gepiep, een beetje gejank van een klein beestje. Ik ging eens kijken. En het was een klein, zielig hondje dat vastzat in de dorens van de struik. Hij maakte het hondje los, nam het mee naar zijn grote hal, het Walhalla. En daar groeide het beestje op. Hij noemde het Fenris. Het was een leuk hondje, heel ondeugend. Die zat achter de kippen aan, zodat ze weken van de leg waren. Als er gewassen was en de lakens lagen over de bleekvelden, dan liep hij dan met zijn zwarte poten over. Maar de goden konden er wel om lachen, het was wel een grappig beestje. Maar dat kleine hondje, Fenris, werd groter en groter en groter en toen ontdekte ze iets. Dat was geen hondje, het was ook geen hond, het was een wolf. En de wolfje werd een oersterke, woeste wolf. Het ondeugende ging eraf, maar het gemene kwam eruit. Het werd gemeen, sterk en sluw. En op een gegeven moment, toen ging hij te ver. Jullie kennen de godin Freya, de godin van de liefde, heeft een paar prachtige poezen rondlopen en op een dag beet hij een van die katten dood. En Wodan, die kennen jullie ook, die rijdt op een bokkenwagen door de lucht, zodat de donder veroorzaakt wordt. Op een gegeven moment zat Fenris achter een van die bokken aan. Die bok die viel in de ravijn in voor goed kreupel. En Heimdall, de bewaker van de brug, die waarschuwde Wodan, die zegt, Fenris die sluipt hier al een tijd lang rond die brug, rond de prachtige regenboogbrug. Die wil vast naar de wereld van de mensen en als die daar komt, ja, dan zijn de rapen gaar. Dan wordt het ruzie, dan wordt het oorlog. Fenris moet beteugeld worden. Maar hoe? De goden die kwamen bij elkaar. Wodan, Donar, Balder, Freya. Noem maar op, Heimdall. En ze zeiden, hoe kunnen we nou Fenris, die woeste wolf, hoe kunnen we die beteugelen? Hoe kunnen we ervoor zorgen dat hij niet meer vrij rondloopt? Hoe kunnen we hem opsluiten? En toen bedacht Wodan een list. Hij verzon een wedstrijd. Een wedstrijd tussen de goden en de wolf. Wie het sterkste was. En hij liet een hele dikke ketting met zulke kedens spelen. En Fenris werd helemaal 3 keer omwikkeld. Met die grote ketting. Zo dachten de goden. Die is vast. Maar nog voordat ze met hun ogen geknipperd hadden, ja, had hij de ketens gebroken en was hij weer vrij. Korte tijd later wordt Fenris opnieuw uitgedaagd en er was een nog sterkere ketting gemaakt. Nog sterker. Daar zou hij niet los van komen. En weer werd hij uitgedaagd. Maar goden die probeerden los te komen. Die ketting, dat lukte niet. Toen kreeg Fenris weer die ketting helemaal omwikkeld. En weer, met niks, brak hij de ketens.
hoe krijg je zo'n beest nou vastgeketend? En Wodan kwam een beetje ten einde raad in zijn Malhalla en hij sprak tegen zijn vrouw Freg. Die zei, Freg, moet je luisteren, het lukt maar niet om Fenris, die woeste wolf, te beteugelen. Dat lukt niet. Wat moet ik doen? En Freg begon hem gewoon uit te lachen. Wodan, zei ze, je weet toch dat ik het spinnenwiel heb? Je weet toch dat ik de prachtigste draden kan spinnen en ook de sterkste draden? Laat mij in mijn gang maar gaan. Ik maak een draad die zo sterk is dat hij nooit meer loskomt. En ze ging aan de slag. Ze kroop achter het spinnenwiel en ze nam bloeiend vlas. En dat bloeiende vlas vermengde ze met de adem van een draak. De wortels van een berg, de pezen van een beer en het geluid van een sluipende kat. En met die ingrediënten maakte ze een draad die flinterdun was en zijdezacht. En toen werd het tijd om Fenris de wolf weer uit te dagen. Maar Fenris die werd voor de derde keer uitgedaagd en dacht van ja, er zit vast wel een addertje onder het gras. Van de andere kant, tja, als die draad zou doorbreken, zo'n dun draadje, dan zou hij de goden natuurlijk in hun hemd zetten. Dus hij nam de uitdaging aan en hij werd helemaal vastgemaakt met dat dunne draadje. En inderdaad, hij kon niet meer los. Hij kon niet meer los, dat lukte niet. Hij probeerde wel. Hij kon niet meer vast. Hij was beteugeld. En ze maakten hem vast aan een grote berg. En hij kon nooit meer los. Alhoewel, ik las nog niet zo lang geleden in de PZC weer over de verkiezing van Poetin. Ik las weer over de oorlog in Oekraïne, over de trammeland in het Midden-Oosten. In Afrika zijn er allerlei relletjes, in Zuid-Amerika komen drugsbaronnen weer aan de macht. En toen dacht ik van, zou Fenris de wolf niet toch stiekem losgekomen zijn en over de regenboogbrug naar de wereld van de mensen zijn gekomen. Dankjewel.